Proclamatie. Veer Prins Gerben I, geboren Bosjuul, en minister Frank, geboren Bok, allebei lid van de 110-jarige Harmonie Kürkeveld-Valkenbergië. Staatsprins en minister van het nu 172 jaar oude Valkenberg aan de Geul. Grootvorsten van alle beerbroers en lagebroers. Speciaal beschermheren van alle trommeleren. Veer verordenen de proclameren. Ten 11e, dat de minister een nieuw regeringsjaar, Frank Smalk, zal zien en dat we alles samen zullen doen, ook het voorlezen van deze proclamatie. Ten tiende, dat de Harmonie Kürkeveld-Valkenbergië de komende weken zonder thermometer en grote trom zullen moeten doen. Ten negende, dat we dit jaar de eerste keer de nu optochtroute zullen lopen. Want we kunnen niet meer over de brug. Ten achtste, dat voor alle twee fietsen wie gebrek aan tijd zullen voor de eerste weken wel in de garage blijven staan. Ten zevende, dat voor alle zons wat moeten doen, omdat het seizoen zo kort is. Ten zesde, dat ze bij de VDL net de straat voor de nieuwe auto's maar zonder mij moeten boeien. Ten vierde, dat we de cafés niet moeten bellen als ze kapot hebben. Dan hebben we vanaf nu geen tijd meer voor. Ten vierde, dat we gans benieuwd zijn hoe morgen de nieuwe jeugdprins en minister zal worden. Ten driede, dat we zullen zorgen dat het met vastenavond schoon en droog weer zal zijn. Wie we dat zullen doen, weten we nog niet. Maar het komt goed. Ten tweede, dat Pep Henry VIII dit jaar de Prinsentempel zal zijn en dat Dave, Luciano en het ganse team ons de komende weken goed moeten verzorgen. Ten eerste, dat we met deze vastenavond de crisis even neven ons neerleggen. En daarom zal ons motto zijn, als de vastenavond viert in het Bokkenriek, voelt ze zich gauw in deze tijd rijk. Alle